In heel Zuid-Limburg vindt men karakteristieke boerderijen, bruggen, kloosters en kerken opgetrokken uit Kunrader steen. Deze geelgrijze kalksteen is harder dan het krijtgesteente dat gedolven werd uit de groeves rond Valkenburg en Maastricht. Kunrader steen wordt reeds sinds de Romeinse tijd als bouwmateriaal gebruikt. De breukruwe stenen werden bekapt en als bouwblokken verwerkt in de muren van statige gebouwen. Lange tijd is er geen Kunradersteen meer gedolven. De laatste groeve sloot zo'n 40 jaar geleden. Architecten en aannemers moesten het doen met Kunradersteen die vrijkwam als een gebouw werd afgebroken. Maar dat gebeurde de laatste tijd nauwelijks meer. Gelukkig heeft Nederland weer een actieve steengroeve waar sinds kort Kunradersteen wordt gedolven. In onze groeve in Kunrade bij Voerendaal wordt met behulp van moderne technieken gedolven en komen de miljoen jaren oude bouwstenen aan het oppervlak. Kunradersteen heeft van nature een vrij ruw oppervlak en wordt op traditionele wijze met hedendaagse technieken gezaagd, gekapt of geknipt tot diverse eindproducten, gebruiksklaar voor allerlei uiteenlopende toepassingen. De steen is uniek, het ambacht is uniek, het is een Limburgs product, traditioneel en duurzaam. Kunradersteen geeft bij bouw en verbouw van traditioneel tot modern een behagelijke en degelijke uitstraling. Een product om solitair of complementair te gebruiken. Een natuurlijke steen voor binnen- en buitengebruik. Een duurzaam product dat echt past bij alle nieuw- en verbouw, maar ook voor landschapsinrichting en restauratie. Of het nou in Limburg is of ver daarbuiten. Kunradersteen, nieuw, maar toch al 70 miljoen jaar oud.